Esther is natuurlijk in 2010 begonnen met de politiek. En vooral in campagnetijd, dan haait er een prut hoor. Maar ik daartussen natuurlijk wel, toen Esther nog rietslid was, dan haait een prut door de politiek aan de tafel. En soms ook wat dat vervelend staffen erbij. Die campagnetijd is nou ook op volle toeren en daarom wordt er bij de etenstafel weer een soort besprutsen over de verkiezings. Alleenig is de dynamiek nou wel oorzazoors. Hajo Halbesma stiert als vijfde op een lijst van het CDA, wiels zijn vrouw en nou nog wethouder in de gemeente Noord-Friesland Esther Hanemaier stopt het met haar functie. Een aantal maanden geleden toen kwam de vraag van ja, wat ga ik doen? Ga ik weer door of stop ik? Daar heb ik best even over na moeten denken. Het is best een moeilijke beslissing geweest. Ik heb mijn werk met ontzettend veel plezier gedaan. Dus je denkt daar ook enkele weken over na. Maar op een gegeven moment heb ik gezegd van mijn periode zit erop. Ik neem afscheid. Ja, en Hajo was altijd achter de schermen inderdaad al voor het CDA actief. Hij had zoiets van, ik wil toch nog heel graag verder. En nu wat meer op de voorgrond ga ik proberen om in de raad te komen. En sabloot de politiek rondom de etenstafel in Huizen Hanemaier nog wel een skoftje uit peteer van de dij. Maar zo Halbesma zijn vrouw nou ook opvolgen willen als wethouder? Nou, die ambitie, je mag niks uitsluiten natuurlijk voor een toekomst, maar op dit moment is die ambitie er net. Die ambitie op dit moment is om het rietslidmaatschap zo goed mogelijk en zo serieus mogelijk op te pakken voor uw gemeenschap, voor uw inwoners, voor uw bedrijven en ondernemers. Dat is mijn ambitie op dit moment en net om nou wethouder te worden. Maar ze is nooit natuurlijk. Halbesma is de oude man druk dwaande met de campagne en Hanemaier kent het soms dan dogs net litten. Maar ik moet zeggen, ik geef natuurlijk stiekem wel eens een advies. Wat doe je dan met dat advies, meneer Halbesma? Nou, vaak neem ik dat wel over. Esther had altijd wel goede adviezen, ik weet alleen nog over de politiek. Maar ze had natuurlijk zo'n enorme brok ervaring op die enorme tol weer. Maar uiteindelijk mag je natuurlijk zelf altijd de afwegingen maken. Ik stier misschien weer oors in de politiek of in de afwegingen dan Esther.